Natuurlijk als je een openingsgoal maakt, zo'n openingsgoal, dan gaat dat de wereld over en dan weet iedereen opeens wie je bent. Komt die bal met een hart, oh, en die gaat erin! Het is Van Bronckhorst, dit is 105e Interland! Ja, het is een goed spel hoor. Huurperiode bij RKC, 94 weer teruggekomen, dus ik was eigenlijk 2 jaar al terug bij Feyenoord. Ja, mede ook door wat afzeggingen in die periode, toch de kans gekregen van Guus Siddink om erbij te komen. En dan ben je als eerste ben je gewoon heel blij dat je überhaupt je spullen mag inpakken en naar Noordwijk kan rijden en mag rijden. Maar ja, dan merk je ook nog dat je gaat spelen, dus dan dat is natuurlijk wel heel bijzonder. En dan ook nog tegen de wereldkampioen. Dus dan heb je wel zoiets van, wow, dan moet je even jezelf wel even knijpen. Natuurlijk je eerste debuut tegen Cafu en tegen de wereldkampioen. Dan spelen we 2-2. Maar Talment komt door, dan is er niemand voor het doel. Ja, toch. En weer die dekselse Van Bronckhorst. Uiteindelijk ben ik nooit meer weg geweest van het Nederlands elftal. En dat was natuurlijk super. 98 is dan jouw eerste toernooi dat je echt meemaakt? Ja. Maar wel een soort van vanaf de... Ja, nou, voor mij was het gewoon... En dat was ook... Ik had in de kwalificatie wel een aantal invalbeurtjes. Dus voor mij was de training al heel gaaf. Omdat ik me dan kon meten met de beste spelers. Ja, ik denk dat... Dat Guus Siddink mij ook daarom heeft meegenomen, meer als ervaring voor mijn eventuele carrière erna. 2 jaar later het EK in eigen land. Dit was natuurlijk mijn eerste basisplek als international op een groot toernooi. En ik denk dat wel de grootste anticlimax is geweest van een eindtoernooi voor mij. Omdat je eigenlijk nu nog steeds niet kan bevatten dat we de wedstrijd tegen Italië verloren hebben. Met alle kansen die we gehad hebben, de penalties die we natuurlijk in gewone tijd hebben gehad. Een hele lange tijd met tegen 10 man hebben gespeeld. He has to put this one away to keep Holland in it. And it's been saved. And Toldo has done it. And the Dutch go out of Euro 2000. Ja, ik denk dat we daar toen al heel dichtbij waren bij een finale. 2002, dat is niet gelukt. 2004 is onder advocaat. En 2006 is natuurlijk die wedstrijd Portugal. Wat natuurlijk ook een soort van bizarre, bijzondere wedstrijd is. Denk ja, ik, de slag. De slag van Nuremberg. Dat was aardig slagveld, ja. En dat een hele gekke wedstrijd. En met natuurlijk 4 rode kaarten. Heitinga, oh! Deco, that's his second yellow. He's off! Waarbij ik zelf ook een rode kaart... 2 keer geel is dan iets anders dan direct rood, maar toch een rode kaart. There was still time for the last card of the night. Giovanni Van Bronckhorst, he's already been yellow carded. It's another red here. 4 red cards. En dan zie je eigenlijk tijdens die wedstrijd nog zie je een beeld waarin jij naast Deco. Ja, nee, ja, ik weet het. Maar natuurlijk ploeggenoten bij Barcelona en een beeld waar heel veel mensen mij nog aan herinneren, ja. En ook dat beeld nog kennen. Dat is 8. Ja, dat is een beetje gek, maar dat voelt misschien een beetje als soort van jouw doorbraak in Oranje. Zeker in de wedstrijd tegen Italië, dat ik meer in de picture stond. Omdat je natuurlijk, ik me meen tegen Italië, dat ik een bal van de lijn haalde. En het is Van Bronckhorst die hem van de lijn haalt. En daarna in de counter een bal op Kuyt die dan voorgaf op... Op Wesley. Jongen. En die meteen mee naar voren is. En haalt hij het vandaan. Tweede paal is Dirk Kuyt. Goed gedaan, Sneijder. Zijn zelf een goal maakte. Dus ik denk dan normaal gesproken in al die jaren waren er altijd andere spelers die heel bepalend waren. En ik denk misschien dat Italië voor mij een wedstrijd is geweest dat ik denk ik nog nooit zo'n goede wedstrijd heb gespeeld voor het Nederlands elftal.
maar ook nog heel bepalend bent geweest met een assist en met een goal en een bal van de lijn. Ja, dat gaat natuurlijk geweldig. Frankrijk wordt nog even opgerold. Ja. Roemenië een soort van tussendoortje. Ja, ja. Dan denk je via Rusland door de halve finale, maar dat liep iets anders. Ja, het zat ook niet mee die wedstrijd. En dan weet je op een toernooi waar je elke wedstrijd top moet zijn. Of soms een beetje het geluk moet hebben dat het wel goed valt. Dan was dat voor ons die wedstrijd niet. Alleen het was natuurlijk gewoon ook een hele moeilijke tegenstander. Tegen een heel goed georganiseerd team. Met een bondscoach die het Nederlands voetbal heel goed kent. En dan is het ook gelijk afgelopen. Hè? Is het de volgende dag spullen inpakken en je bent weg. En dat, dat is natuurlijk wel... Dat zijn ook de momenten die je natuurlijk met Nederland zelf ook hebt meegemaakt. Jij wordt aanvoerder zeg maar na 2008. Dat lijkt me ook wel een bijzonder moment. Ja, vele mensen zien de aanvoerder met het vaantje het veld oplopen en even de tos doen. Maar er zit natuurlijk veel meer aan vast. Je voelt je ook verantwoordelijk voor het elftal. En alles wat daar in speelt, wat er omheen speelt, daar ben je wel continu mee bezig. En om te zorgen dat de saamhorigheid blijft, dat de groep in balans is. Ook een verlengstuk bent van de bondscoach. Jij kon goed met Van Marwijk, denk ik, hè? Ja, ik had Van Marwijk natuurlijk als coach gehad bij Feyenoord. 2007, 2008. Toen was ik ook al aanvoerder. Dus ik denk dat wel geholpen heeft om uiteindelijk de keuze op mij te doen vallen. Ik heb daar altijd met trots de aanvoerdersband gedragen. En jij nam die band over? Van Edwin, ja. Van Edwin? Ja. Gio, vriend. Mooie avonturen meegemaakt in het Nederlands elftal. De ritjes in de bus vanuit Huis de Duin naar de Quick Boys om te gaan trainen. De gesprekken die we gehad hebben over onze kinderen, over de vrouwen. Ook onze ouders die dat meegemaakt hebben, de mooie toernooien, de eindtoernooien. Maar ook jouw fantastische carrière, aanvoerder van het Nederlands elftal ook nog. Jij nam mijn band over. Jij hebt wel een finale gespeeld. Waar ik uiteraard gegund had dat je hem had gewonnen. Dat jij als aanvoerder van het Nederlands elftal. Als trotse Molukker ook om die prijs omhoog te tillen. Helaas, misschien moeten we het op een andere manier nog een keertje doen. Als trainer of als directeur van de KNVB, wie weet. En juist bondscoach, maar het gaat je goed, Gio, en hoop je snel te zien. Ja, leuk. Ja, ik vind dit met Edwin heb ik natuurlijk heel lang. Vanaf 96 tot 2008, dus natuurlijk 2 jaar eerder gestopt. Maar we zaten altijd met elkaar in de bus en naast elkaar. En dan praat je natuurlijk over alles. En, ja, wat hij ook zegt met de ritjes van Huis de Duin naar Quick Boys om te trainen. Ja, ik weet goed dat we de race steeds langs een stukje, een heel mooi stukje. En dat stond dan, dat huis stond te koop en daar had ik hier naar gekeken om het te kopen. Maar uiteindelijk lukte dat niet en dat hebben we echt wel jaren volgehouden. Van, oh, dat is een mooi stukje, we zien iets voor jou. Dus dat hij er helemaal gek van werd. Het mooie is natuurlijk dat je generatiegenoten... ook heel veel succes hebben beleefd bij hun clubs. En daar is zij natuurlijk één van. Die groep van 2010, die was volgens mij best hecht. Was wel een goede groep. We hebben natuurlijk een aantal... De kern was natuurlijk wel een aantal jaren bij elkaar. We hebben natuurlijk een hele goede reeks gehad. Al vanaf dag 1 van de kwalificatie. Dus ja, we hadden ook echt vanaf dag 1 al het gevoel in ons en in het team dat we de finale zouden spelen in Zuid-Afrika. Dat hadden we eigenlijk vanaf het begin al in ons hoofd. Van Bronckhorst, Nederland gaat drukken. Komt die bal met een hard schot en die gaat erin! Dit van Bronckhorst is al de 5e Interland! Net zozeer als met de wedstrijd tegen Italië. Ja, dan natuurlijk als je een openingsgoal maakt, zo'n openingsgoal. Dan gaat dat de wereld over en dan weet iedereen opeens wie je bent. En het is natuurlijk een heel belangrijk moment voor ons geweest in de wedstrijd om op voorsprong te komen. Ja, dat maakte denk ik dat mensen mij vooral van die goal herinneren en met name de mensen in het buitenland. Perfecter kan je hem niet raken en als je hem nu 100 keer zou schieten, zou hij misschien nog in 1 keer erin gaan. Maar dat moment... voor mij natuurlijk in zo'n wedstrijd, op zo'n podium, ja, daar kan je natuurlijk alleen maar van dromen. Ja, ik heb hem... Dit zijn ze.
zijn al iets harder dan ze toen waren. Maar ja, dit was de WK-schoen 2010. Ja, je ziet natuurlijk hier de Nederlandse vlag. Dus daar hebben we het een beetje gemaakt met een aantal details speciaal voor jou. En natuurlijk de linkerschoen Jake. En op de rechterschoen Joshua. Er zit een herinnering aan vast. En voor mij is dat natuurlijk het WK en de goal die ik maakte tegen Uruguay. This is it. 853 qualifying matches, 195 countries playing, 20 million fans watching. The World Cup has come to the boil in Soccer City, Johannesburg. Ja, jouw 106e interland, dat was misschien nog wel de meest bijzondere, of niet? Ja, natuurlijk wel de meest belangrijke. Wie staat ooit in een WK-finale? Voor mij was dat altijd een droom geweest. Het einde van je carrière nadert. Dat is de laatste officiële wedstrijd die ik zou spelen voor het Nederlands elftal. Dan heb je de kans om wereldkampioen te worden. Dus de emoties na die wedstrijd toe, de hele aanloop, was wel heel bijzonder. Hoe kijk je terug op die wedstrijd nu? Het is 11 jaar later. Ja, ik weet niet zoveel meer van de wedstrijd. Ik heb de wedstrijd ook nog in één keer teruggekeken. Ik heb wel heel veel wedstrijden, nu ik ook coach ben, om te analyseren. Maar eigenlijk de finale zelf nog niet gedaan. Natuurlijk heb je wel een bepaalde situaties die ik me wel herinner, maar ja, niet goed meer zeg. It is Arjen Robben, is this the moment for the Netherlands? Casillas saves Spain. En wat is het gevoel dan meteen na afloop? Hoe kun je dat beschrijven? Het vieren van de Spanjaarden, wat natuurlijk logisch is omdat ze kampioen zijn geworden. Maakt het er niet makkelijker op. Ja, een WK-finale verliezen is natuurlijk heel teleurstellend. Omdat je de kans hebt laten liggen om voor het eerst wereldkampioen te worden als land. De teleurstelling blijft hoor. Alleen hij wordt minder. Dat werd al minder al op de... Ja, op de weg terug naar Nederland, in het vliegtuig, waarbij je natuurlijk niet weet wat je te wachten staat. Je wordt onthaald omdat we natuurlijk een enorme prestatie hebben geleverd. We hebben niet de wereldbeker meegenomen, maar het gevoel wat jullie ons geven, we voelen ons niet echt wereldkampioen. Echt geweldig. Ik denk, als je het zag, was het wel een feest zoals een wereldkampioen onthaald zou worden. Dus... We hebben eigenlijk niet de beker gewonnen, maar wel alles eromheen. En dat is natuurlijk wel heel speciaal. En dat gevoel wat we hadden bij thuiskomst gaf ons wel een heel goed gevoel. En Zuid-Afrika is denk ik ook een bijzondere omgeving. Ja, daar bouw je natuurlijk ook wel contact op. Ik las een bijzonder verhaal terug over een ballenjongen. Ja, ook de ballenjongens zagen we elke dag. En dat was natuurlijk wel heel leuk, omdat we daar een heel leuke band mee hadden. Niet alleen dat ze... de ballen voor ons gingen halen, maar we kregen ook wat meer contact met de jongens. Dus na de training gingen we met ze voetballen en dat was hartstikke leuk. En met één jongetje heb ik contact mee gehouden. En toen kreeg ik een aantal maanden daarna een berichtje dat hij was vermoord. En dat is natuurlijk wel heftig om te horen, omdat je natuurlijk zo lange tijd met hem bent opgetrokken. Je weet dat het een moeilijke situatie is, Zuid-Afrika, Johannesburg. En dan is het natuurlijk nooit prettig om te horen dat zo'n jongen er niet meer is. Ja, als je natuurlijk alle bondscoaches kijkt die ik vanaf 96... Ja, dat zijn voor mij natuurlijk wel geweldige... trainers geweest. Communicatie en de omgang met spelers van een Hiddink en Rijkaard, ja, dat ligt denk ik het meest bij mijn karakter. Dus je ziet hoe Van Gaal een team voorbereidt, de omgang van Marwijk met de spelers, maar met zijn staf, om daar een heel machine van te maken. En Van Advocaat, die ik natuurlijk al vanaf kleins af aan heb gehad bij de vertegenwoordigende elftallen. Advocaat is voor mij heel belangrijk geweest in mijn carrière. Ja, als je daar zomaar een soort mix van maakt en daarbij mijn karakter bijvoegt, dingen die ik zie, ja, dan moet ik stellen dat ik heel veel heb geleerd van mijn coaches.
Van der Sar die schetste net wel een mooi soort van toekomstbeeld of zo. Ja, zei van, nou ja, het is ons niet gelukt om wereldkampioen te worden. Misschien moeten we dat ooit nog eens maar op een andere manier doen. Ik als directeur van de KNVB en jij als bondscoach. Nee, ja, dat is, nou, heeft daar dan heel veel invloed op als die directeur is, wie de bondscoach wordt. Maar ik zou Edwin even gaan aanmoedigen om alvast directeur te worden. Bondscoach te kunnen zijn van het Nederlands elftal is voor mij natuurlijk zou geweldig zijn. En ook een droom. Ik kan daar heel eerlijk over zijn. Maar het is wel een ambitie van mij, omdat ik weet hoe belangrijk het is voor het land. Ik weet hoe het is om het Nederlands elftal shirt te dragen. En of dat gaat gebeuren, ja, dat moet de toekomst uitwijzen. Maar ja, wie weet. Als we het hebben over 106 interlands in een periode van 14 jaar. Zijn er nog momenten van jou waar jij nog met veel plezier aan terugdenkt? Ja, ik heb natuurlijk wel heel veel mooie wedstrijden gespeeld. Mooie trips gemaakt ook. Ik ben bevoorrecht geweest om dat allemaal mee te kunnen maken. En dat meer dan 100 keer. Ook nog aanvoerder op een groot toernooi, WK-finale gespeeld. Ja, dat zijn dingen die je allemaal aan kan tikken. En dat, dat is natuurlijk, ik voel me daar enorm trots op.